Goeiedag iedereen, welkom op een nieuwe vlog, ditmaal over het openbaar vervoer. Sinds vorig jaar zijn er verschillende gemeentes hier in de provincie Zeeland die gratis openbaar vervoer aanbieden, maar nu toch wel even de voorwaarden. Dus niet alleen maar het feit van een laag inkomen of bijvoorbeeld geselecteerd worden om kunnen deelnemen aan gratis openbaar vervoer, wil dus absoluut niet zeggen dat je gratis openbaar vervoer krijgt in de praktijk. Ik ga even verduidelijking geven. Dus het is gestart feitelijk in Middelburg, vorig jaar al, gratis openbaar vervoer voor een bepaalde doelgroep, dan ook de gemeente Hulst is daarmee gestart sinds vorig jaar. Ik vind het bijzonder positief wat gemeentes doen om mensen te helpen met dit. Ik vind dat allemaal wel positief. Dan ook in Terneuzen, maar. Dus men spreekt van gratis openbaar vervoer vanaf 9 uur in de ochtend. Maar in de praktijk, ik zeg mensen bijvoorbeeld die studeren, mensen die moeten zich verplaatsen, is het meestal voor 9 uur. En die betalen de volle pot. Maar om even verduidelijking te geven over het tarief. Zo, ik heb hier even een splitsing gemaakt om meer duidelijkheid te geven. Dus hier België, een stuk van Vlaanderen en dan hier provincie Zeeland. Waaronder Zeeuws-Vlaanderen. Dus ik zal het nu specifiek hebben over Zeeuws-Vlaanderen als voorbeeld Hulst en Terneuzen en dan ook even vergelijken met de locatie hier van Oost-Vlaanderen, Sint-Niklaas-Hulst. Maar om een vergelijking te maken, stel nu 2 personen. De ene persoon reist in provincie Zeeland, meer bepaald Zeeuws-Vlaanderen, met de OV-chipkaart. De tweede persoon heeft een lijnkaart. Dus een lijnkaart, 10 ritten, kost €17. Zo, die kaart kan ook online besteld worden of in een lijnwinkel gekocht worden, automaat. Nog even ter verduidelijking. Dus 10 ritten, €17, is €1,7 per rit. In speciale situaties, mensen met een laag inkomen en andere voorwaarden kunnen ook genieten van een 10 rittenkaart met gemeentekorting in Vlaanderen. Dus dat maakt €10, dus je reist dan voor €1 per rit. Dus dat is alleszins duidelijk. Ik ga dus enkel nu deze kaart nemen en deze. Er zijn ook nog andere opties van lijnkaarten. Zo, nu even vergelijken. De ene persoon moet 5 keer, dus de volledige week, van Hulst naar Terneuzen. De tweede persoon moet van Hulst naar Sint-Niklaas. Dus persoon 1 reist dus 5 keer met de OV-chipkaart naar Terneuzen. Stel dat die persoon nu gratis openbaar vervoer heeft, maar dus vanaf 9 uur, die reist voor 9 uur, hij zou kunnen zeggen na 9 uur, als hij terugkomt, heeft hij gratis. Dus men moet rekenen 5 maal het bedrag van Hulst naar Terneuzen. Zo, ik heb even de rekenmachine erbij genomen. Het is in feite eenvoudig te berekenen, maar toch om het duidelijker te tonen. Dus enkele rit, €8,13, dus 8,13 maal 5. Want de persoon heeft gratis openbaar vervoer voor zijn retour, dus enkel voor zijn heenreis. €40 voor een week, maal 4 weken, stel iedere week. €162 te betalen, want voor de retour geeft de persoon gratis, dus nog altijd 162. Nu de vergelijking. Zo, de tweede persoon reist uit Hulst met de lijnbus. De lijnbus 433. Vertrek om 7:04 tot Sint-Niklaas. Dus ook de berekening doen. 5 maal
€1,7. Zo, 5 maal 1,7 is €8,5 voor de volledige week enkel. Moet ook nog terug. Zo, €17. Dus met 1 lijnkaart van €17 de volledige week heen en terug. Je kan eventueel doen maal 4 om te vergelijken €68 ten opzichte van het andere bedrag. Maar de abonnementen van de lijn. 12 maanden, het basisabonnement, €351. Het staat hier overduidelijk voor amper €1 per dag. Dus dat klopt, 351 delen, dus als je dat deelt het volledige jaar, kom je aan gemiddeld €1 per dag. Dus voor €1 per dag onbeperkt reizen. Niet alleen maar in een bepaalde zone, maar het volledige Vlaanderen, plus ook nog een keer het grensgebied van Zeeuws-Vlaanderen, waar je mag reizen tot Hulst busstation. Dus dat gratis openbaar vervoer, ja, enerzijds is het wel positief om te zeggen van iemand kan zich verplaatsen in de dag tot iemand anders, eventueel voor boodschappen te doen of bepaalde sociale contacten. Het is positief dat de gemeente dat ondersteunt, maar de letterlijke zin van gratis openbaar vervoer is hier totaal niet van toepassing. Er zijn dan ook verschillende doelgroepen die er niet kunnen al aan deelnemen, dus het is absoluut geen oplossing voor de toekomst. Wat er dus wel zou moeten komen is een systeem zoals in Vlaanderen. Ik ga nog even terugkomen op die abonnementen. Zo hier nog even een overzicht. Het klassieke abonnement van 25 tot 64 jaar Omnipass. Je kan het ook voor een maand nemen, is dat wel iets duurder, maar natuurlijk op jaarbasis bijzonder interessant. Dan heb je ook voor de jongeren, is het nog goedkoper, en dan ook de Omnipass 65 plus. Dus allemaal verschillende formules. Dus het probleem hier in feitelijk in Zeeuws-Vlaanderen is dat men geen abonnement wil aanbieden zoals in Vlaanderen. Ik zal nog even gaan naar het abonnement die hier eventueel mogelijk is in de provincie Zeeland. Dus ik ben hier even op de pagina van Connection, dus het is bijzonder misleidend. Dus ten eerste, Zeeland een voordeel van €0. Het kost €0 om zich te abonneren erop. Maar, dus de maximumtarief is €140 per maand. Je bent snel aan die €140, want je hebt het zelf kunnen zien in de formule bijvoorbeeld, je reist naar Terneuzen €8 met de retour is 16. Dus reis je 1-2 weken, ben je vlug aan €140 en dat is het maximumtarief. Maar bon, €140, als je dat rekent op jaarbasis, zo nog even met de rekenmachine erbij, zo is er ook wel een verduidelijking, kom je aan €1680 per jaar, is toch wel een groot verschil met de lijn aan gemiddeld €350 per jaar. Toch wel, dat is meer dan €1000 verschil, dus ja, dus er is toch wel een serieus probleem. Dus stel van dat gratis openbaar vervoer, iemand heeft een periode gratis openbaar vervoer, maar voor 9 uur moet hij toch ook zijn facturen betalen. Dus je komt nog altijd aan enorme facturen. Dus je reist een paar keer met die overchipkaart. En dan plotseling op het einde van de maand ben je €100 kwijt. En zeg je, en wat is dat geweest? Je krijgt natuurlijk wel een duidelijk overzicht welke ritten dat je gemaakt hebt. Maar het gaat zo vlug. En opnieuw, dat is geen goed systeem. Er moet een systeem komen zoals een 10-rittenkaart, dat je controle hebt op je verbruik, op je ritten. En het is ook beter voor het budget. Je koopt een 10-rittenkaart aan, bijvoorbeeld zoals in Vlaanderen €17. En als die op is, je weet waar hij staat, je koopt een nieuwe. Maar geen systeem van automatische incasso, dan kom je op, terecht op bijzondere verrassingen. Dus dat je heel snel aan €140 bent per maand. Dat je kwijt bent
om enkele ritten te doen. Zo om te eindigen zal ik nog even de kaart hier bij de hand nemen. Dus men heeft ook gezegd bij de provincie zo van, ja, met de bus kan je overal naartoe, flexibele mobiliteit, maar bon, er is in de praktijk niets van waar. Dus ten eerste, er is 1 bus per uur die van Terneuzen gaat naar Hulst, lijn 10. Na 6 uur is die bus niet meer aanwezig. Die bus rijdt ook niet in het weekend naar Hulst. Die bus stopt niet aan het winkelcentrum en stopt ook niet in verschillende woonzones. Meer bepaald hier bijvoorbeeld had ik recent een dronevlucht gemaakt hier in de woonwijk van Otene. Zo'n woonwijk al van meer dan 4000 inwoners. Dat is al meer dan 5 jaar dat de mensen vragen om een bus te kunnen hebben daar, omdat er totaal geen openbaar vervoer is en er is nog altijd geen bus. Dus de verantwoordelijkheid van de provincie Zeeland om openbaar vervoer te voorzien, maar nog altijd hebben die mensen hier totaal geen openbaar vervoer. Geen haltetaxi, totaal niets. In de provincie Zeeland zegt men ook van, waar dat de bus niet meer rijdt, kan je een taxi boeken, maar er is hier totaal geen dienst om een taxi te kunnen boeken onder de vorm van haltetaxi.